c'est la fille Stéphanie Dumont. Prachtig mooie Franse mevrouw. Niet zo hard gaat. Ik heb de ex-schaatser, thans journalist Jorrit Jorritsma wel eens horen zeggen dat het ook geen pas heeft om als topsporter mooi te zijn. Zij zal alleen over het ijs gaan omdat Natalie Grenier, de tegenstander die zij gisteravond in de boot trok, zich een half uur voor de race heeft teruggetrokken omdat ze zich niet goed voelde. Bij de warming-up bleek dat ze te veel last had van koorts en ze wil zich sparen voor de komende dagen. Niet ernstig, heeft Grenier laten weten. En vandaar dat we deze oprede maar blonde gedurende zo'n 4,5 minuten over het ijs mogen zien gaan. Daar waar de familie van Helden samen klikt op het ijs, staat zij een beetje alleen. Ze heeft een soort van begeleider bij zich die zo soms is wat onbeholpen, wat de vingers omhoog steekt. Het schaatsen in Frankrijk is zoiets als het paardenpolo bij ons. Dat doen maar een paar mensen en diegenen die het doen worden voor gek verklaard. Zij is er één van. Heeft ook eigenlijk helemaal niets met de familie van Helden te maken. Zij komt echt uit van Frankrijk, mag je zeggen. De persoonlijke beste tijd is 4:40:13. We doen het met een kunstijsbaan in Grenoble, zoals u weet. Een baan die overigens voortdurend met hele slechte ijscondities te maken heeft en dan gewoon gesloten wordt. Vingers naar beneden. Dat betekent dat Stéphanie Dumont mooi bezig is. Maar je komt dan wel boven de 4:30 uit, dat moet duidelijk zijn. Passeerde overigens met Kania, die nog steeds aan het uitweiden is. De benen kwijt moet. En dat zou ook niet passen op dit moment in uw nacht, 8:08:30. Bel voor Stéphanie Dumont. 3:58:06. En een rondje 38:01. Alleen Mary Doctor met 40,5. Ging nog langzamer, geloof ik. En ze zou heel graag willen dat het afgelopen was. Deze late dochter van de Coubertin. Die is wezenloos nog. En als ze dan zo dat kapje afdoet, komt daar een hele prachtig gekunstelde, mooie paardenstaart uit. We krijgen persoonlijk record voor Stéphanie Dumont de la France, 4:38:03. Oef, mij blijft overeind.